Adriaan Roland Holst, Deirdre en de zonen van Usnach, hoofdstuk 3, het verraad. De zonen van Usnach waren teruggekeerd. Binnen de muren van Emain Masha was de tijding gekomen van hun nadering. Toen waren velen komen staan op de uiterste ringmuur. Krijgers met hun vrouwen en de jonge vrouwen, allen die Noisa en zijn broeders gekend hadden in de jaren van hun krijgsmanschap en jeugdige roem, toen zij met Kukulain en Murefna en Fergus en Conall Carnac de zuilen waren van het koningschap. Het was een heldere, feestelijke groep, staande op de zwarte ringmuur, steil boven dat weideland. De lange kleurige mantels en gewaden woeien uit in het licht, en er was drukke wisseling van stemmen, zware en goudenen die de wind verwoei langs die hoge, smalle bocht. Maar laat in de middag werd in de richting van de avond een stofwolk zichtbaar. Allen zwegen en wijzend strekten ze hun armen oostwaarts en negen zich, uitziende over de landen. Het was een snelle nadering. Het dreunen van de strijdwagens werd hoorbaar. Weldra brak het onstuimig geweld van de voorsten door de stofwolken uit de helderheid van het open licht. Luid en kort klonk het gejuich van de muur der koninklijke vesten. Men had de beide zonen van Fergus herkend. Ze stonden achter de rennende paarden uit de wervelende wagens overeind, houdend de lange, rukkende tomen in hoge greep. Kort achter hem volgden in lange rijen wagens krijgslieden uit het gevolg van hun vader, maar Fergus zelf werd vergeefs gezocht. Weldra werden nu ook, nog zeer ver, drie strijdwagens zichtbaar. Zij die op de muur stonden vroegen elkander reeds af of dit nu de zonen van Usnach waren. Doch nog voor men zekerheid had, zag men tegemoetrijdend de zonen van Fergus, Fiaca, de zoon van Kankobar. Er was een stijgering van paarden, een dreunend breken van de snelheid der naderende wagens. Toen stonden zij tegenover elkander stil. Fiaca sprak tot hen en Fergus' zonen stelden haastige, verwarde vragen, maar men kon hun woorden niet vangen. Fiaca, na nog eenmaal gesproken te hebben, wendde zijn wagen en reed snel terug naar de poort van Emain Masha. Woedend zetten Fergus' zonen daarna de paarden aan en in driftige vaart reden ze door, gevolgd door de krijgslieden van hun vader. Toen ze onder de muren voorbij reden, zag men hun gelaten. Men vroeg zich af waarom deze nors waren en somber. En verwarde verbazing was er toen men zag dat zij de poort van Emain Masha rechts lieten liggen. En snel doorreden in de richting waar de rode burcht, de oude woning der krijgslieden van Ulster, stond. Hen naziende hoorde men van ver het geluid van de nieuwe nadering. Men schrok op en liep dicht op elkander te hoop aan de rand van de muur. De zonen van Usnach, de zonen van Usnach. Men zei het elkander met haastige, ingehouden stemmen. Maar fel van verwachting waren de ogen die uitzagen naar het oosten, naar de avond die waaiend en met zwaar weer opkwam zetten. Daar, wervelend uit de donkere oosten, als najaarsbladeren een storm vooruitwaaiend, naderden in één lijn, maar ver van elkander, drie strijdwagens. Ze reden in het late, schuwe licht dat met hen wegwoeide naar het westen. De gestalten der uiterste berijders waren reeds duidelijk zichtbaar. Maar niet hij, die tussen hen aanreed. Geweldig woeide zijn gele mantel uit tegen het zwarte weer dat hoog achter hem kwam opzetten. Het was te vermoeden dat hij voorovergebogen stond, aanjagend de paarden in sidderende drift. Al nader kwam het geluid. Duidelijk hoorbaar werd het ratelen der wielen. Voorover neeg men zich op de muur, elkander vasthoudend. De eerste rukwinden van de storm vloog reeds voorbij. De oostelijke hemel was al haast geheel duister door het zwarte weer. De eerste droppels woeien aan. En over de verdonkerende vlakte joegen, snel als de storm, drie strijdwagens nader. En toen, in een late schuwe vlaag van het westenlicht,
werden zij herkend. Het waren de zonen van Rusnach. Anla, Ardaan, Anla, Ardaan, riepen de stemmen. De zware en de goudene, vanaf de donkere steilte. Bij die roep richtte de gestalte van de middelste berijder zich overeind tot zijn volle hoogte. Zijn gelaat hief zich en zijn zwarte haren boeien rondom uit. Noïsa, Noïsa, de zoon van Rusnach, klonk het van boven, luid en herhaald. Gelijk de sterke vuurgeest van de storm joeg hij aan. Weerzijds liet hij zijn broers achter zich. Hoog, onverbiddelijk trots stond hij overeind in de strijdwagen, glinsterend van wapenen, een recht vuur gelijk in het vooruit waaiend gele licht van zijn mantel. Om zijn hoofd striemde de voorste vlaag van de zwarte stormregen. Hij wervelde aan op Emaimaga. Het geweldige geluid van zijn wagen ratelde tegen de zwarte muur, omhoog naar de gelaten neerziende over de rand. Toen, op het laatste ogenblik, nam hij de bocht. Zo zeer helde de wagen over dat zij daarboven hun adem inhielden. Zo dicht ging hij onder hen voorbij dat het rukkende wapperen van zijn mantel een ogenblik door hen gehoord werd. En toen, plotseling, grepen zij elkaar en wezen hem na, sprakeloos. Want daar, achter hem in de wagen, zagen ze een hoge gedaante, wit en onwezenlijk. Het hoofd was geheven, maar de handen die het lange gewaad tilden, hielden het gelaat verborgen. Eén ogenblik, toen was de zoon van Rusnach de gesloten poort van Emaimaga voorbijgereden, de donkere bocht om. Maar op de muur stond, afgescheiden van de groep der anderen, een oude vrouw. Haar schrale armen strekte zij bevend naar het lage, stervende westerlicht. En haar verscheurde stem riep, Deirdre, o Deirdre, verraad, o mijn Deirdre, gij zijt verraden. De zonen van Rusnach waren voorbij en verdwenen. Eenzaam en noodlottig gierde de duisternis aan over de vlakte. Over de torens en de muren woeien de lage stormwolken westwaarts. En de zwarte regen striemde de gestalten die daar nog stonden. Huiverend negen zij zich. En hulden zij zich in de lange, druipende mantels. Maar uit de koningsburcht kwam de rosse schijn van flambouwen. Konkobar zou die nacht een drinkgelag houden voor de terugkomst van Deirdre en de zonen van Rusnach, die de poorten van Emaimaga gesloten vonden. Angstig staarden de krijgslieden en vrouwen voor zich uit, en zij spraken niet toen ze heen en weer liepen over de brede muur. Eenzaam achter de groep liep de oude vrouw. Toen een boodschapper hen tegemoet trad en tegen wind en regen in riep, de koning wenst de vrouw Lavargam te spreken, zagen allen om en traden uit elkander. Lavargam ging tussen hen door. Haar hoofd hing omlaag. Het dunne witte haar woei zijwaarts uit. Zij verdween met hem, die van Konkobar kwam. Langzaam volgden de anderen. De muren van Emaimaga bleven leeg in het zwarte gieren van wind en regen. Maar binnen bij het rode vuur, woest gebarend onder de flambouwen, zat de man die koning was en dronk. Ruw en zwaar bralde zijn stem tegen de bevreesde krijgers die in een kring om de rosse weerschijn zaten. Zijn handen grepen en sloegen de armen van zijn hoge zetel en hij riep van zijn recht tegenover die zoon van Rusnach. Een dronk op mijn recht! Schokkend tilde hij de zware, gouden beker naar zijn rood doorlopen ogen. Het recht van de koning! Klonk het verward in de ronde. En zij, ook zij dronken. Een stormvlaag joeg de vlammen op, dichte rook wolkte naar binnen. Men kon elkaar een wijle nauwelijks zien. Maar de ruwe, dronken stem van Konkobar bralde door. Hard sloeg hij zijn lege beker op tafel, roepende, die oude vrouw, Lavargam, ik liet haar roepen, waar blijft zij? Maar Lavargam stond reeds bij de ingang van het vertrek. Ik ben gekomen, koning. Zij trad in het licht van de vlammen. Schuw zagen de mannen omhoog naar het witte, magere gelaat. Maar Konkobar rees langzaam overeind en zag haar tartend in de stille, zwaarmoedige ogen. Hij riep met een ruwe lach,
Wij drinken de vrolijke dronk Lavargan. Op mijn recht, tegenover die zoon van Usnach, daar drinken wij op. En weer riepen verwarde stemmen, het recht van de koning. En weer dronken zij. Luidruchtig werden de bekers neergeslagen op tafel. En toen was het daar binnen stil. Konkobar stond nog voor Lavargan. Een ogenblik hoorde men niets dan de storm om de hoge muren. Toen sprak zij die daar stond en de dronken koning aanzag. Ik kom van de muren daarbuiten. De zonen van Usnach zijn teruggekeerd. Ik heb hen gezien en ik heb Deirdre gezien. Ha! Gij hebt hen gezien. En zij zijn naar de Rode Burcht. Zij zijn naar de Rode Burcht, koning. En Fergus, is hij, zoals ik beraamde, achtergebleven bij het grote gastmaal van Borach? Fergus was niet bij de zonen van Usnach, koning. Het is goed. Het is zoals ik het bevolen heb. En toen riep hij hoogtillend de gevulde beker, dat de donkere wijn spatte over zijn arm die schokkend beefde. En gij zaagt Deirdre Lavargan? Een dronk op de vrouw die schoner is dan de droom der dromen. Een dronk op de vrouw die gij naast mij zult zien op de troon. Een dronk op Deirdre. Maar voor zij de bekers aan de lippen hadden, sprak Lavargan met angstig klagende stem. O koning, zij is niet schoon meer. Ik zag haar toen zij dicht onder de muren aankwam en voorbij reed. Zij zag omhoog en herkende mij. Anders had ik niet geweten dat die vrouw Deirdre was. Konkobar viel terug in zijn zetel. Vooroverneigend, strak opziende naar het angstige oude gelaat voor zich, vroeg hij ingehouden, langzaam, gij zegt dat Deirdre niet schoon meer is? De ogen van Lavargan waren wijd van droefheid en smekende liefde. Ze zagen over het hoofd van Konkobar heen. Ze hield haar handen strak gevouwen op haar borst en haar brekende stem zitterde van smart en liefde toen zij loog. Nee, haar schoonheid is voorbij. De jaren daar in het noorden zijn te wild en te ruig geweest voor haar. O, hoe schoon was zij in de goede jaren toen ik over haar waakte. Maar de lijnen van de snerpende winden zijn in haar gelaat gekomen en waar zachte welvingen en blanke rondingen waren, is nu schrale verweerdheid. Want bijtend waait het zoute schuim daar over de naakte rotsen. En Noïsa heeft niet voor haar kunnen zorgen zoals ik het deed. En haar ogen zijn niet zacht meer en jong, maar scherp van te veel zorg en zonder de dromen van eenmaal. En o, de zware gouden pracht die vroeger om haar hoofd lag. Maar nu zijn haar haren dun en zonder gloed. En in hen trekt de magere greep van de tijd. En zij kan haar hoofd niet meer houden als vroeger. O, gij weet hoe schoon ze was, vroeger bij mij. Maar ze heeft de fierheid verloren. En de droom. Deirdre is niet schoon meer, koning. Deirdre is niet schoon meer. En eerst toen de deur dichtviel achter Lavargan, schrok Konkobar op. Zij liegt! Riep hij woest. Hij sloeg op de tafel dat de bekers raasden. Zij liegt, ik wil de waarheid horen. Wie zal mij de waarheid brengen, hier, waar ik wacht? Wie zal gaan naar de Rode Burcht en zien of Deirdre is wie ze was? Ik ga, koning. Mijn ogen weten of een vrouw schoon is. Als ik terugkom, heb ik haar gezien. Laat mijn beker dan vol zijn, dat ik haar mijn dronk kan geven. Het was Gelba, de zwierige zoon van de koning van Lochlan die gesproken had. Hij was opgestaan en zwaaiend hief hij de beker. En luidruchtig, verward, stotend tegen de zware tafel, verhieven zich nu ook de anderen. Ze dronken hem toe, lachten en riepen met rauwe stemmen. De drank spatte over tafel en vloer. Gelba sloeg zijn lege beker neer. Laat dit vol zijn als ik terugkom, riep hij. Koning, ik zal zien of de vrouw in de Rode Burcht waard is om vorstin te zijn. Wacht mij hier. Ik kom weer om het u te zeggen. Hij sloeg zijn lange kleurige mantel om en trad uit de kring. Lachend zwaaide hij naar de deur. Toen die met een luide slag achter hem sloot, zagen de dronken krijgers naar hun koning.
die achterwaarts leunend op de armen van zijn zetel stond en niet bewoog. Buiten floot en gierde de eenzame wind. Het zou een nacht worden om dichtbij in te blijven en te drinken, dacht de enkele. Hard en scherp knapte een houtblok. Vonken sproeiden op, de vlammen sloegen hoger en maakten meer licht naar binnen. Konkelbars ogen schrikten terug uit hun staren. Hij liet zich achterwaarts neervallen in zijn zetel en leunde voorover. Zwaar en vermoeid hing zijn hoofd. Ik zal wachten tot Gelba weer komt. Ik vraag u deze nacht bij mij te blijven. Een wijle werd er niet gesproken. Toen, driftig en gejaagd, klonk de stem van Konkelbar weer. Wat zwijgen wij hier? Is dit een nacht om alleen de wind te horen? Ben ik geen koning? Wat staart gij me alle aan en zegt geen woord? Hebt gij vrees? En waarvoor? Ik vraag u bij mijn troon. Wat is er in die zoon van Usnacht dat wij zouden vrezen? Vul mijn beker en de uwe. Laat een harpspeler komen en laat er gezongen worden. En meer vlam bouwen, meer vlam bouwen. Meer hout op dat vuur. Ik wil vlammen zien en licht. Vul de bekers, ik wil de storm niet meer horen. Feest zal er zijn en zang. Als Gelba weer binnentreedt, zal hij in het licht staan. En dat wij zijn lach kunnen zien als hij mij toeroept. Dat Deirdre een schone vorstin is. En feest werd het, als een stuip van woeste vreugde in de grootste duisternis van de stormnacht. Angst, vrezend zichzelf, lachte en schreeuwde. Verraad, schuwend de stilte, zwetste dronken van de rechter des konings. Rondom branden en walmden de zware flambouwen. Maar als angst zichzelf neerslaat met vreugde, en het dronken verraad het zwaard van het recht zwaait, wordt een koning zichzelf tot nar. En deze, die om een vrouw het rechte staal van vriendschap had gebroken, tot dolken voor zijn lafhartig verraad, liep in de nadag met dikke tong om zijn kroon. Zelf drukte hij zich met schuddende handen het strenge goud om de zwetende verwarring der haren en verhief zich gekroond en wankelend van drank boven de laffe dronkenschap van zijn handen. En hij lachte ruw en zwaar om de woorden die hij niet meer spreken kon. En sloeg op tafel dat de dronken hoofden die daar roezend lagen opschrikten. Viel terug in zijn zetel en leunde ook voorover. De kroon scheef boven de lege rode ogen en zweeg. Toen hoorde Sentja, waar hij in de duistere hoek alleen zat met zijn harp, dat de wilde storm voorbij was. Gierende vlagen waren er niet meer, nog woedende rukwinden, maar het woeien de nacht groots en eentonig, sombere, eindeloze muziek, die van de wereld niet meer wist en geen herinnering meer had van puinen van hoge muren, van omgevallen tronen, van het goud der kroon onder waaiend zand, nog van de harten die gebroken waren als bleek schuim tussen wind en zee. Hij bij de harp luisterde en hij dacht hoe van alle stemmen der aarde die van wind en zee alleen tot hem in konden gaan. Dan ging de wereld hem voorbij, verloren als een ritselende vlaag door de schemering tussen nacht en nacht. Dan voelde hij vleugels, groot en duister als dromen boven zich, en hij vloog een eenzame vogel die stille steilten langs de vreemde schemerkusten tussen dood en leven. Hij luisterde met genegen hoofd, nog bewogen zijn handen niet op de harp. Langzaam, zonder het woord te heffen, opende hij wijd zijn ogen en keek van diep onderuit zijn wenkbrauwen de zaal in. Zijn blik dwaalde langzaam over de hoofden die daar boven de tafel leunden of zwaar ademend achter op de zetels lagen. Maar eindelijk bleven zijn vreemde ogen gericht naar het hoofd van Konkelbar, waar dat verdwaasd lag onder de scheefgezakte kroon. De ijle schaduw van een glimlach kwam over zijn dunne lippen. En toen zijn ogen de groene glinstering van spot al verloren hadden en ver over het hoofd van Konkelbar wegstaarden, was die glimlach nog gebleven. Al lager dook hij weg onder het overmachtige dat hoog achter over hem heen voorbij zong. Heen
over een vergeten wereld in sombere verhevenheid. Een huivering rilde door zijn bloed en over zijn huid en weer heen. Het vloog tintelend op en af langs zijn armen tot in zijn handen schokten de sidderingen. Een stroom werd het, een stroom van donkere, sidderende vreugde. Een ontstelde zaligheid, een sombere verrukking. Zij, daar beneden, hadden het niet bemerkt dat de harp begon te spelen. Toen zij opschrikten en elkaar aanzagen, onthutst, was het al een fonkelend en noodlottig feest geworden. Dat overmachtig en onweerstaanbaar aanruiste uit de hoge hoek waar de harp schemerde. Weggedoken in de schaduw achter het steile ruizen, bleef hij voor hen verloren en vergeten. De vreemde zoon van de langgestorven druïde Alele. Sentia, die immer tussen hen geleefd had als een slanke droom. Het was als ware het de witte lange handen van de wind zelf die daar bewogen met snelle grepen. Een wilde eentonige verrukking tussen vreugde en weemoed stroomde vandaar op hen aan en over hen heen. En zij voelden het als een schrik, een angst. Hun handen grepen in de tafelrand, wijd en leeg waren hun ogen. Duisterder werd de verrukking, duisterder en onstuimiger, wild stijgend en met plotselinge schelle akkoorden als snelle weerlichten van een opzettende waanzin. Toen steeg en overheerste en brak een golf van wanhoop. Zo overmachtig dat de lege ogen dichtvielen boven van angst vertrokken monden. Toen ze weer opzagen en elkander weer vonden, was het als hoorden zij alleen nog het troosteloze zingen van de wind, die de wereld verlaten heeft, en in eindeloze moeheid zwicht naar de zee. Wel nog ondoorbroken, maar zachter en als verdwijnend in de schaduwverten, ruiste het aan uit de richting waar, bleek, het nu geheven gelaat zichtbaar was. Sentia die speelde. En dat was alles wat men achter de gulden schemer der harp kon onderscheiden. De vreemde onbewogenheid van het hoofd en daaronder het bewegen van zijn lange witte handen dat al langzamer werd. Droom verloren staarden die ogen over hen heen. Maar een ijle glimlach was over de dunne lange lippen en bleef daar toen Concobar nu niet wankelend opstond. Bleke angst en duistere woede vertrokken zijn gelaat. Alles was hem ontnomen geworden. Alle vastheden en hechte steunselen des levens. Waar hij luisterend en onmachtig had gezeten. Onder de vreemde eentonigheid van die dwang. En voor zijn verlatenheid zich geheel voltrok. Had hij nog een gezicht gehad op de rust. De strenge klare die waarlijk vorstelijk is. Toen had de kille nevel zich gesloten. En hij was alleen gebleven. Een rilling van angst en armzalige ellende had de scheve kroon doen glijden van zijn hangend hoofd. Scherp en zwaar viel het op zijn handen in zijn schoot. Hij was opgeschrokken, een radeloze begeerte. In weerwil en ten koste van wat ook, wereld en macht terug te winnen, was als een greep neergekomen op zijn hoofd. En had het omhoog en terug tot in de nek getrokken tot de laatste stijging van wanhoop brak, door de zaal uiteenstroomde. Hij had zijn ogen dichtgeknepen. In zijn ingetrokken onderlip beten schokkend zijn tanden. En zo had hij gezien, van aangezicht tot aangezicht, die ene macht die hem uit angst en verlatenheid kon terugbrengen in de wereld. Zichzelf had hij gezien. Niet als koning, maar als verrader, met koningsmacht. Toen hij zijn ogen weer opsloeg, was hij, zonder twijfel, hij zag de hoofden van zijn handlangers, luisterend naar de nu verdwijnende muziek, machteloos en vergaan, in zwakke deemoed. En met een barse glimlach dacht hij hoe die wegvloeiende ebbe hen op de vlakke leegte der stilte achterliet als hier en daar liggende stukken wrakhout. Maar tot toren werd de schamperheid van zijn kracht toen hij verder en hoger ziende besefte dat de vreemde ogen van die jonge harpspeler over hen allen heen zagen naar een droom waarvoor hij, de koning, gelijk met die anderen vergeten werd in een ijle glimlach. Dat zou hij niet zijn. Zijn gelaat, zijn stem zou die droom breken en hij had opgestaan een toorts genomen. En dwars door die zaal schreed hij recht naar de harp die niet ophield te spelen. Toen hij niet meer liep, en het vlammende licht hoog tilde,
stond hij gelijk jaren geleden gestaan had in het vertrek van een oude toren tegenover haar die heen was gegaan met de zoon van Usnach. En voor hem was de harp en daarachter nu geheel te zien die hij die speelde. Maar het spel was ijl en weemoedig en van vreemde verte. Waarom was het dat hij moest denken aan die oude avond? Hij wilde niet zwijgen en staren. Die macht was nu en nu zou de daad zijn. Hij dwong zijn ogen terug. Scherp richtte hij zijn blik op het gelaat achter de harp. Hij stampte en in het ijle ruisen sloeg hij zijn stem op als een gebalde vuist. Stilte, ik wil dat niet meer horen. Toen, voor het eerst, zag Sentia diep en peinzend in de ogen van Konkobar. Ijl werd zijn spel en onwezenlijk als de glinsteringen van maanlicht ver over zee. En rustig klonk zijn stem van nabij en zonder dat het hoofd bewoog. Ik speelde op uw bevel. Op uw bevel speel ik niet meer. Toen, geheel onverwacht, klonk door de zaal een akkoord. Kort, maar zo metaalluid dat allen overeind zaten in hun zetels. Koekelbas schrok terug. De toorts schokte in zijn hand. Maar het was nu geheel stil in de zaal. Op de harp lagen Sentia's witte lange handen en bewogen niet meer. Nog voerde hij zijn blik niet terug uit de ogen van Konkobar. Hij hoorde alleen hoe buiten de zaal een onzekere stap naderbij kwam. En toen allen plotseling opstonden, verward en rumoerig, hoorden de val van een lichaam en een stotend tastend buiten tegen de muur, wendde Sentia alleen het hoofd en zag toe. Konkobar zelf wierp de deur wijd open. Wankelend tuimelde een man naar binnen. Voor zijn gelaat hield hij een bloedbevlekte doek, maar hij werd herkend aan zijn mantel. Gelba! Gelba! Het is Gelba! Riepen allen ontzet. En kwamen toegelopen, elkander verdringend. Stilte! Blijft allen staan! Riep de stem van de koning. Zijn linkerhand hield Gelba overeind. Met zijn rechter tilde hij de toorts en, zich wenkend tot zijn boodschapper, beval hij. En gij, spreek, wat hebt gij gezien en hoe is het dat gij zo weerkeert? Gelba nam de doek een ogenblik weg van hun hoofd. Waar het linker oog geweest was, zagen allen een rode gezwollen wond. Hij werd naar een zetel gebracht, bij het vuur en verbonden. Toen deed hij zijn verhaal. En hij vertelde hoe van de rode burcht de deuren en de vensters allen gesloten waren en ontoegankelijk gemaakt als voor een verdediging. Slechts een klein venster had men vergeten. En daardoor had hij naar binnen gekeken. Midden in een ruime zaal, waar de krijgslieden van Fergus waren, had hij een jonge vrouw en man gezien die schaak speelden. Op het glanzend schaakbord stonden de stukken van zwaar goud. En ik zag, sprak Gelba, hoe deze beiden tegenover elkaar zaten en samen speelden, als bestond er niemand dan zij alleen. Maar toen, opziende over het hoofd van de man tegenover haar, zag zij mij in de opening van het venster. Ze bloosde en schrok terug. Hij zag dit en wist dat ze achter hem iemand gezien had. En plotseling, voor ik me kon verbergen, wendde hij zich in zijn zetel en wierp het zware schaakstuk dat hij vasthield over zijn schouder naar mij. En zo juist en krachtig deed hij dit dat hij mijn linker oog uitwierp. Dat kan van allen die daar zijn, alleen die zoon van Usnach, en die Konkobar woedend. Maar het zal hem berouwen, mijn boodschapper, dit aan te hebben gedaan. Met zijn hoofd zal men gooien alsof het een schaakstuk was. Een ogenblik keek hij voor zich, bijtend zijn lippen. Toen met een korte ruk van zijn hoofd zag hij op in het verbonden gelaat van Gelba en vroeg kort, dringend, en die vrouw? Die vrouw, als dat Deirdre was, dan is het de schoonste vorstin die ik ooit zag, sprak Gelba woord voor woord. En er was in zijn stem een peinzende afwezigheid die men vreemd vond in hem. Toen hij vervolgde, schoner dan de verste droom is zij, want zij heeft onze droom achter zich gelaten. De schoonheid van deze vrouw is niet meer voor mensen, noch voor een aardse troon.
In haar ogen heb ik een licht gezien dat niet meer is van zon of maan. Ik heb geen woorden voor deze dingen. Maar het is vreemd dat ik in het midden der velen, die zijn als wij, zulk een als zij, die ik daar zag, nog gezien kan worden. Nee, koning, ik zeg u, zij is niet meer van ons. Zij kan niet meer terugkeren naar de troon die wij dienen. Zij is van verte, die wij niet weten. Hij zweeg. En bijna werd er niet gesproken. Alleen Sentia mompelde tot zichzelf. Als een lichthoofdige dwaas zulke dingen zegt, hoe zal een koning dan spreken? Maar Konkobar stond plotseling op. Hij brak de stilte met een korte, barse lach. Ah, dat zijn dromen van een verslagene, riep hij. Maar onze handen zijn op de scherpe zwaarden en die zoon van Usnach is geen droom, maar een man die mijn recht schond en mijn boodschapper als een hond mishandeld heeft. En zij die bij hem zit, is Deirdre. En zij kan niet schoner zijn dan zij was toen ik haar vond. En bij mijn zwaard, er leeft geen vrouw die te hoog is voor de troon van Ulster. En daar zult gij haar zien, en aan mijn zijde. En gij, allen, machtigen van dit koninkrijk, ga en roep uw mannen bijeen. Morgen zullen wij ons verzamelen om de Rode Burcht. En als de deuren gegrendeld blijven, dan zullen de vlammen mijn weg banen. En die zonen van Usnach zullen weten wat het is. Tussen een koning en zijn begeerte te staan. Hij ging de zaal uit, toornend. En achter zich lieten die deuren open. Met Gelba in het midden volgden de anderen. Ze namen de flambouwen mee door de donkere gangen buiten de zaal. En toen het geluid van hun heengaande schreden en stemmen eindelijk ophield, hief Sentia langzaam het hoofd. Hij zag in de zaal reeds het eerste koude licht van de dag. Troosteloos, onverschillig, was het over de achtergelaten wanorde van Konkobar Trinkgelag. Hij keek ernaar en luisterde. Het was doodstil. De wind was gaan liggen. Nog peinzend stond Sentia op en liep de zaal door. Hij ging met stille schreden, als een schaduw langs omgevallen zetels en de scheef geschoven tafel naar de hoge, donkere schouw. Grote stukken verkoold hout gloeiden dovend. Hij stond stil. Zijn handen achter zich gevouwen. Wat deed hij in dit leven? Waarom was hij ooit gekomen in die wereld van daden, daden als golven, en die in ijdel schuim braken van lachen en van wenen? En hoe lang zou hij nog gaan door een allerrumoerende bedrijvigheid, gehuld in de droom die hen vervreemd had? En toch, zij, de bedrijvigen, kwamen vaak tot hem en bleven zwijgend en luisterden. En dan waren zij als kinderen die spelende een muziek horen, een vreemde muziek, doelloos zwevende tussen blijheid en oud verdriet. En ze laten het speelgoed vallen en luisterend gaan ze heen naar de schemer waaruit gespeeld wordt. Enkele waren verdwenen en ondergegaan in de droom die door hem zong. Aan de voet van zijn harp hadden luisterend hun harten gelegen, maar te lang. Tot het leven kwam in hen verwoeiende schemering, ritselend als de bladeren van een oude herfst. Want als de mens die niet zingen kan, te lang luistert naar het vreemde lied dat achter de wind is, zal hij verkwijnen en in het donker verloren gaan. Alleen wie de slagen hoort op het aanbeeld van de daad is veilig. Sentia dacht aan hun getrokken zwaarden en de luidheid van hun woorden en hij glimlachte om die waan van kracht. Toen hij bemerkte dat Lavargan binnen was gekomen en stond te wenen omdat ze buiten de plotselinge drukte van het krijgsvolk gezien had en het besluit van Konkobar vernomen, keek hij naar haar, zijdelings en peinzend. En hij voelde bedroefde verwondering dat een vrouw met oude ogen en witte haren om het verloren gaan der dingen nog zo lijden kon. Maar Lavargan kwam dichter bij hem. En zij ging spreken van die jonge vrouw, die eens door niemand gekend werd dan alleen door haar. Zij sprak van die oude tijd, en in snikkende woorden zei ze haar liefde voor Deirdre, over wie hoofd zich nu het donkere druïdische woord ging voltrekken. De jonge harpspeler hield haar schrale, bevende handen en streelde die. Terwijl hij luisterend over haar heen staarde en dacht hoe machteloos hij was bij dit verdriet.
Het daglicht werd witter in de zaal en hij voerde haar nu langzaam mee naar de verre hoek, waar hij zijn harp weer zag. Toen zij aan zijn voeten zat, vroeg hij zacht en met nadenkende belangstelling naar het leven van die jaren voor Konkobar de Eerdere zag. En de zonen van Usnacht zingende kwamen over de heuvelen. De oude vrouw, luisterende naar de vragen van die schemerzachte stem, zag door de glinstering van haar tranen dankbaar omhoog in de vreemde ogen van Sensha, die haar zo goed begreep. Zij antwoordde en vertelde met bevende verrukking het eenvoudig verhaal der jaren van hun verre eenzaamheid. En toen, in het vroege kille licht, buiten de muren van Imaimagha, talloze krijgslieden zich verzamelden en de eerste vooruitgezonde bende alreeds met luid misbaar van wapenen en schilden aankwamen voor de donkere geslotenheid van de Rode Burcht, speelde in die zaal, waar de verraders de nacht lang gedronken hadden, Sensha voor Lavergan, die nu stil en peinzend weende, een oude, blijde wijze, die ze vroeger deerder had horen zingen bij het vuur. Of als zij weerkeerde door de schemering naar die oude toren, waar hun leven zo schoon was geweest.